je dat aan voetballen? Ik noem het amateurwerk. We gaan kijken naar de echte voetballers bij schoolvoetbal. Oké. Haal je toeter uit de laag, want we gaan naar het TK met Mark van Bommel en Van der Vaart. Wesley Sneijder aan de bal, winnen we van Portugal. We vegen ze allemaal van de k. Wat vindt u van schoolvoetbal als trainer? Het niveau ligt volgens mij hoger dan vorig jaar. In ieder geval in ons team. We gaan een stuk beter dan vorig jaar. We hadden vorig jaar geloof ik 1 keer gescoord. We hebben er nu al 3. Dus het gaat voorspoedig. En hoe lang zijn jullie dan nu al bezig? Dit is onze tweede wedstrijd. We hebben de eerste wedstrijd gewonnen met 2-0. En we staan nu met 1-0 voor in de tweede wedstrijd. Oké. En wij zijn Berenburgt 1 meisjes. En zijn jullie nog van plan kampioen te worden? Nou, ja, we hebben het wel al over regionaal gaan, hè? Om door te stoten naar... nee, het is goed zo. Maar misschien de finale vandaag zou leuk zijn. En met Johnny achterin gaat er echt geen bal meer in. Hij gooit de hele boel op slot. En met Ibi langs de lijn loopt de aanval als een trein. We winnen keihard elke pot. Dit wordt een revanche en niet alleen tegen Spanje. All dressed in die shit, we komen black en oranje. Wie maakt zich druk op? Leuk! Waarom? Gewoon, het Gewoon. is leuk, het is gezellig. Het is gezellig. Ja, en je kan winnen. Hij is sportief bezig. Oké. En al wat leuks gedaan? Ja, we hebben gelijk gespeeld. Ja. Nog een plan te winnen? Wat zeg je? Nog een plan te winnen? Ja. De rest van de wedstrijden gaan we winnen. Dit wordt een revanche en niet alleen tegen Spanje. All dressed in die shit, we komen black en oranje. Wie maakt zich druk om de pool? Gaat wij maken de rules. We spelen technisch overzichtelijk, beheersen ze. in je oog voor Nederland. Neem dan deze in. Hoeveel wedstrijden gespeeld? 2. Heb je al gewonnen? Ja, Ja, eerst 0-0, toen 1-0. Bij mij. Wat vind je ervan? Leuk. Heb je al vaak meegedaan? Elk jaar. Dit is mijn derde dan, ja. In je hand, want met een klein beetje